komt terug. Tijd voor het weekoverzicht. Terneuzen vergadert achter gesloten deuren over mogelijke intimidaties en filmen de voetbaltrainer voor de rechter. Kijk mee, van dag tot dag. Schijnzelfstandigen worden ze genoemd. ZZP'ers die eigenlijk als gewone werknemers worden ingezet. Ze zijn er veel in de zorgsector, maar het mag niet. En sinds dit jaar wordt daar streng op gecontroleerd. In Zeeland zijn er 3000 zelfstandige zorgmedewerkers. En die willen helemaal niet allemaal in vaste dienst komen. Sommigen zetten die stap wel. Nou, waar is je crème, schat? Vertel. Daar. Oh, ja, die zocht ik. Erika Roelsen werkt als begeleider in de gehandicaptenzorg bij Philadelphia in Terneuzen. Eerst werkte ze als ZZP'er, maar sinds een jaar is ze in loondienst. Zullen we je nog knapper maken? Ja, mij bevalt het goed. Want een voordeel van werken in loondienst is als je ziek bent word je doorbetaald. En als ZZP'er is dat niet zo. En er wordt gewoon beter voor je gezorgd. Alsjeblieft. Dit is hoe verschillende partijen het graag zien. Allereerst de zorg zelf. Meer mensen vast in dienst betekent meer rust en structuur voor cliënten en patiënten. Een bewoner ziet gemiddeld 2500 begeleiders in zijn leven, heb ik wel eens gehoord. Dus als jij wat vaker komt, dan word je een bekend gezicht, dan word je vertrouwd. Daarbij komt als jij de gebruiksaanwijzing van de bewoner niet goed kent en je reageert verkeerd, dan kan dat een escalatie tot gevolg hebben. En dat wil je niet. Je wil rust op de groep en dat iedereen lekker in zijn vel zit. Maar ook de Belastingdienst is voorstander van meer mensen in vaste dienst. Doet een ZZP'er hetzelfde werk als iemand in vaste dienst, dan is er sprake van schijnzelfstandigheid. Dat mag dus niet meer. Er kan dan een boete volgen voor de zorginstelling. Maak die overstap, zegt Erika. Ik heb vakantiegeld, reiskostenvergoeding, 13e maand, opleidingen worden betaald. Ook Lisa is blij met Erika als vaste begeleider. Erika is de lieve schat in de wereld. Hier de begeleiding. Wat vind je zo lief aan haar? Soms is ze lief en slim en aardig. De politie heeft 2 jongens van 15 en 17 jaar gearresteerd voor de overval op een juwelier in Vlissingen. Vorige week zaterdagochtend. Bij de overval bedreigde een van de daders een medewerker met een mes en de ander sloeg vitrines met sieraden kapot. De jongens komen allebei uit Vlissingen. De staat moet per direct alle uitstoot van PFAS verbieden. Dat eist een aantal organisaties, zoals de Zeeuwse Milieufederatie, dinsdag bij de rechtbank in Den Haag. Bovendien eisten ze dat alle PFAS-vervuiling wordt opgeruimd en dat er een bevolkingsonderzoek komt. De staat weet al jaren dat PFAS schadelijk zijn voor de gezondheid, stelt advocaat Geert-Jan Knoops namens de organisaties. Door de lozingen door te laten gaan, verzaakt de overheid zijn zorgplicht. De staat heeft meegewerkt aan vergunningen die de lozingen mogelijk maken en ook niet genoeg gehandhaafd, vindt Knoops. De staat heeft juist het instrumentarium, de middelen, om de industrie te dwingen om zich te houden aan alle regels en ook om te zorgen dat de PFAS-verontreiniging wordt teruggebracht. En daarom hebben wij de staat aangesproken en niet de industrie. Niet alleen burgers, maar ook gemeenten en provincies hebben behoefte aan duidelijke regels. Dan kunnen ze eisen stellen aan bedrijven of vergunningen voor het lozen van PFAS weigeren, zeggen de advocaten. De landsadvocaat betoogde dat de staat ook vindt dat er maatregelen getroffen moeten worden. Maar de staat verschilt met de organisaties van mening over welke maatregelen moeten worden genomen en in welk tempo. Bovendien zou de staat voor een deel van de vervuiling niet verantwoordelijk zijn, omdat die uit het buitenland komt. De Zeeuwse Milieufederatie heeft zich dus aangesloten bij de juridische procedure. De ZMF stapt niet zo snel naar de rechter, zegt directeur Ira von Harras. Ja, in principe proberen we het altijd te voorkomen. We zijn een organisatie die aan de voorkant probeert te beïnvloeden, zodat dit soort zaken voorkomen dienen te worden. Ik denk wel dat het af en toe echt nodig is om ergens voor te gaan staan. En het PFAS-probleem is zo groot dat het nu wel tijd is om te zeggen stop tot hier niet verder. En we adresseren de Nederlandse staat om te zeggen stop met vergunningen, breng in kaart waar het allemaal plaatsvindt en zorg ook dat het goed opgeruimd wordt. En deze rechtszaak is gericht tegen de Nederlandse staat. Hier in Zeeland is het de provincie die vergunningen verleent. Waarom is er voor de staat gekozen? Nou, in principe doen heel veel partijen in de regio stinkend best om PFAS-uitstoot te voorkomen. Zo ook de provincie Zeeland. Maar het is een heel overkoepelend probleem. Dus de verantwoordelijkheid die de provincie kan nemen is niet zo groot als dat de Nederlandse staat dat kan doen. Als dit lukt, deze zaak, wat betekent dat voor de lozing van andere stoffen, ook schadelijke stoffen, die ook in Zeeland?
Ja, ik hoop dat het een heel positief effect gaat hebben op dat soort dingen voorkomen moeten worden. Want nogmaals, ons werk is eigenlijk in wezen zorgen dat wij een gezonde leefomgeving hebben. En al die schadelijke stoffen in ons milieu, en of het nou het water is of de bodem, moeten we gewoon niet willen. Dus als het een positieve werking heeft op nog andere schadelijke stoffen, dan is het een groot feest. Terneuzen kan definitief op zoek naar een nieuwe burgemeester. Ook na de besloten raadsvergadering van dinsdagavond blijft Erik van Merriënboer bij zijn besluit om de burgemeestersketting af te doen. Iets wat onwennig stapten de Terneuzense gemeenteraadsleden hun vertrouwde stadhuis binnen. Maar ik ga er niet aan mee. Nee, sorry, nee. echt niet? Nee, we hebben eventjes eerst het gesprek. In een besloten vergadering moest onder leiding van commissaris van de Koning Hugo de Jonge onder meer duidelijk worden of raadsleden zonder druk of intimidatie voor of tegen een vergunning voor het AZC aan de handelspoort hadden kunnen stemmen. Nou, dat beeld heb ik zeker nader in kunnen kleuren. Ik stel voor dat ik dat eerst met de raadsleden bespreek. En dat ik na afloop van die vergadering, want ik wil echt ook de raadsleden in de gelegenheid stellen om mijn beeld aan te vullen. En dat ik u dat na afloop van de vergadering ook teruggeef. Na 3,5 uur druppelen de raadsleden weer naar buiten. Niemand mag iets zeggen over de inhoud van het gesprek. Nee, ik ga het niet doen. Ik ben onervaren, ik wil mezelf niet voorbij praten. Dus ik ga er niks over zeggen, helaas. Nee. Commissaris de Jonge mag wel conclusies trekken. Hoe zat het nu precies met de verhalen over intimidatie en of bedreiging? Ik heb daar echt geen aanwijzingen voor. Dus is er sprake van druk? Bij sommigen wel, bij sommigen niet. Is dat aangiftewaardig? Nee. Moet je er iets mee? Jazeker. Ook is duidelijk dat burgemeester van Merriënboer de handdoek definitief in de ring gooit. En ik vind dat ongelooflijk spijtig. Want ik had zo graag gehad dat Erik gewoon nog een tijdje bij ons bleef. Want het is gewoon een steengoede burgemeester. Uiterlijk 16 december wil commissaris de Jonge een kandidaat voorstellen als tussentijdse burgervader of moeder voor Terneuzen. Dat zal iemand worden die het AZC-dossier, dat nog lang niet is afgesloten, met diplomatie en doortastendheid door de raad heen moet gaan loodsen. De 39-jarige voetbaltrainer uit Vlissingen, die volgens het Openbaar Ministerie jarenlang in verschillende kleedkamers zou hebben gefilmd, heeft spijt. Dat vertelde hij woensdagochtend in de rechtbank van Middelburg tijdens een voorbereidende zitting. De man wordt ook verdacht van het misbruiken van een jonge jongen. De verdenkingen kwamen kort geleden als donderslag bij heldere hemel binnen bij verschillende Zeeuwse voetbalclubs. De zaak kwam aan het rollen nadat er aangifte werd gedaan door de ouders van een oud-leerling vanwege seksueel misbruik door de man. De verdachte was leerkracht op een basisschool waar het slachtoffer leerling was. Nadat de jongen naar de middelbare school ging, vond er seksueel misbruik plaats bij de verdachte thuis. Toen de politie naar aanleiding van de aangifte bij de verdachte thuis langskwam, werden daar gegevensdragers in beslag genomen. Toen de politie die onderzocht, bleek dat er naakte jongens in de douches van kleedkamers op te zien waren. Gedurende 15 jaar zou de man stiekem hebben gefilmd in de kleedkamers van de jeugdvoetbalopleiding Zeeland en de voetbalverenigingen Kloetingen en Walcheren. Tot april van dit jaar was de man werkzaam als trainer en scout bij de jeugdvoetbalopleiding Zeeland. Toen de club werd ingelicht over het misbruik, stopte de samenwerking. In juni werd de man aangehouden. Sindsdien zit hij vast. Vrachtwagenchauffeurs trekken aan de bel. Er moeten voor hen meer parkeer- en rustplekken komen in Zeeland. Het is onderweg is het gewoon heel droevig gesteld met parkeerplaatsen. Overdag gaat het nog een beetje, maar voor de nacht dat is gewoon een drama. Chauffeurs moeten soms wel uren zoeken naar een plekje. En als ze dan eindelijk eentje hebben gevonden, zijn er nergens voorzieningen zoals een douche of een wc. Dus gebeurt het in de bosjes, zo die al voorhanden zijn. En anders gebeurt het gewoon tussen de vrachtwagens in. Loop een keer over de parkeerplaats en kijk vooral naar de bodem, want anders dan kom je met hele vieze schoenen thuis. In de bosjes? Ja, wat moet je anders? Je moet het toch kwijt op een gegeven moment, of niet dan? Grote boodschap of zo, dan ja, dat gebeurt ook wel hoor. Soms betaal je €1 om naar de wc te kunnen en dan is er ook echt één wc'tje. Waar hij 's ochtends in de rij staat met z'n allen. Ja. Daar moet verandering in komen en daarom overhandigden de vakbonden een plan aan provinciebestuurder Harry van der Maas. Hierin worden 80 extra parkeer- en rustplekken geëist. Met de nodige voorzieningen om het werk van de chauffeur weer een wat menswaardiger aanzien te geven. Want dat is het nu absoluut niet. Van der Maas erkent de problemen en wil dat de rustplaatsen er op korte termijn komen. De Schroebrug in Middelburg wordt onder handen genomen, dus die is dicht.
Ondernemers zijn daar niet blij mee, want mensen komen moeilijk de stad in. En om de verkeerschaos compleet te maken rijden er ook geen treinen. Verslaggevers Bart en Justin trokken naar een in tweeën gesplitst Middelburg. De perronkap van het station in Middelburg wordt verwijderd. En dat is onderdeel van een renovatie die jaren gaat duren. En deze stap betekent wel dat er tussen Goes en Vlissingen geen treinen rijden tot en met zondag. En dat is overigens niet de enige verkeershinder in Middelburg. En dus ook de Schoebrug is dicht vanwege werkzaamheden aan de Schoeweg. Het asfalt moet worden vervangen om het veiliger te maken en het geluid van de auto's te verminderen. En ook deze werkzaamheden zijn niet klaar voor Sinterklaas. Ze duren tot en met zaterdagnacht. Ja, het is gewoon vervelend omdat dit een brug is waar je eigenlijk het beste gewoon naar de andere kant van Middelburg kunt toekomen. Wat vindt u ervan dat het juist in de Sinterklaasweek is? Ja, netjes gezegd, beroerde timing en niet netjes gezegd gewoon enorm vervelend. Maar dit is echt de periode wat het verschil maakt voor veel ondernemers in Middelburg om het jaar echt goed af te kunnen sluiten. En dan kan je dit soort dingen er echt niet bij gebruiken. Maar mensen moeten nog steeds hun cadeautjes kopen voor Sinterklaas. Doen ze dat dan niet meer in Middelburg? Mensen zijn gemaksdieren, dus als je hier stuk rijdt en je denkt ik weet niet precies welke kant ik op moet en de omleidingsroute is echt een eind omrijden, dan zijn er ook mensen die denken dan koop ik wel wat anders of dan bestel ik wel thuis wat. Of, ja, dat verschil waar je onderscheidt als Middelburg, als stad om echt naar de winkel te gaan, ja, dat ga je nu dus mislopen omdat mensen er gewoon heel moeilijk kunnen komen. En heeft u eigenlijk uw Sinterklaas cadeautjes al gekocht? Ik ken natuurlijk wel, want ik wist dat de brug dicht was. Dus ik ben op tijd begonnen. Terug naar het station in Middelburg, waar dus geen treinen rijden. Alleen, daar was niet iedereen van op de hoogte. Ik heb er geen bericht over gehad, of ik heb hem niet gezien. Maar ik heb er niks over gehoord, dus ik kwam om naar Vlissingen te gaan en nu moet ik de bus pakken. Dus. En als dan tot overmaat van ramp de omleidingen ook slecht staan aangegeven, ja, dat helpt ook niet echt, hè, geloof ik. Nee, het is allemaal een beetje onduidelijk, ja. Maar ja. Het is ook net midden in de week dat ze eraan beginnen, dat ze niet op het weekend konden beginnen. Dat vond ik wel een beetje jammer. Maar ja, daar krijg je dan wel een nieuw perron voor terug. Dat werd ook wel tijd eigenlijk. Ja, de voorkanten zaten altijd al vast met van die krikbandjes, dus ik heb het er wel voor over te laat. Ook op het station van Vlissingen wordt gewerkt. En daar gaat het om nieuwe verlichting en een waterleiding. Kortom, de brug is dicht tot en met zaterdag en tot en met zondag geen treinen tussen Goes en Vlissingen. De politie heeft beelden van de daders van een inbraak in een antiekzaak in Zierikzee naar buiten gebracht. In september stalen ze voor tienduizenden euro's aan sieraden en zilver servies. 2 mannen forceerden een raam om binnen te komen. Omdat vooral 1 van de 2 inbrekers op de beelden goed te herkennen is, laat de politie ze zien met de vraag of iemand ze herkent. Onder veel publieke belangstelling is donderdag een zitting geweest in de zaak van een voormalige docent van het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee. Hij wordt verdacht van verkrachting van een 14-jarige leerling. De verdachte was zelf niet aanwezig in de rechtszaal. Het onderzoek loopt nog. Bekend werd gemaakt dat er tijdens het onderzoek ook foto's van de verdachte zijn gevonden met een ander meisje en dat hij seks met haar heeft gehad. Nog meer ellende voor de overgebleven bewoners van Marina Beach in Hoek. Ze moeten het park verlaten, maar sommigen kunnen gewoon nergens anders heen. En tot overmaat van ramp is nu ook nog de stroom uitgezet. Renate is 1 van die overgebleven bewoners. Ze woont er noodgedwongen, samen met haar kinderen. Gisteren zag ze hoe de parkbeheerders haar stroom uitschakelden. Ik werd behoorlijk boos. Ik ben ook echt boos naar buiten gelopen met: gaan jullie dit echt doen? Ja, was daarop het antwoord. Maar een paar uur later heeft ze de stroom zelf stiekem weer aangezet. En dan hebben ze natuurlijk gezien, denk ik. Dat klopt, want de stroom is nu definitief uit. En er hangt een hangslot om het kastje met de schakelaar. Thuis is het geen pretje. Haar koelkast staat uit, telefoons kunnen niet worden opgeladen en 's avonds moet ze het doen met vaccinelichtjes. Hoe lang houdt u dit nog vol? Niet meer, maar ik moet. Ik kan niet anders, ik moet. En tussen moeten en willen is een verschil. Volgens de parkbeheerders hebben zij de opdracht om iedereen van het park te verwijderen, anders krijgen ze zelf een boete van de gemeente. En 2 mannen zijn veroordeeld tot een gevangenisstraf van 6 jaar en 10 maanden voor het beschieten van 2 woningen aan de Schelpenlaan in Terneuzen.
In de straf zijn ook 2 aanslagen verderop in het land meegenomen. De twintigers beschoten in maart 2023 's nachts het huis van een jong gezin dat midden in de kraamtijd zat. Dat bleek het verkeerde huis. De avond daarna kwamen ze daarom terug en beschoten het huis van de buren. Waarom is nooit duidelijk geworden. De bewoners waren thuis, maar er raakte niemand gewond. De burgemeester van Middelburg heeft haar ambtsketting weer compleet. Een deel van de ketting verloor ze vorige maand, toen ze een koninklijke onderscheiding had uitgereikt en naar huis fietste. Ja, normaal doe ik mijn ambtsketen af, maar het was daar heel erg druk. En toen dacht ik, nou, ik doe mijn jas over mijn ambtsketen heen. Ik ga naar huis en dan doe ik hem thuis af en dan doe ik hem thuis weer in het doosje. En toen kwam ik thuis en toen dacht ik, oh nee, hemeltje, wat nu toch? Daarom zag de ketting er een maand lang zo uit. Een ketting zonder penning. Tot een eerlijke vinder zich meldde. Ik was dus onderweg naar een maat van mij en ik was aan het fietsen. Dus ik hoorde gerinkel op de weg. Dus ik denk dat ik mijn fietssleutel liet vallen. Dus ik keer om en ik keek op de plek waar ik het gerinkel hoorde. En toen zag ik een munt op de grond. En dat bleek de penning te zijn die hij gisteren teruggaf aan de burgemeester. Maar hij heeft nog wel een belangrijke boodschap. Ja, hou hem goed in je zak. Niet meer kwijtraken. En tot zover het weekoverzicht. Zometeen weer het nieuws van deze zaterdag, dus dan is het klokje weer rond. Nog een hele fijne zaterdagavond en tot morgen.